wat. Nu? Lekker weertje, koekenweertje. Die kachel fucking heet, hé. Ja, maar normaal. Want het is heel beetje warm. Jongen. Wat zullen we hier nou beleven hier? Oh. Ik zoek correct in een blokje om, maar het is zo shit waarboden. Hartstikke leuk dat we met show naar een video. Ik is wel in een boetentij, maar het moet wel even vertrouwd zijn, want ik wil niet de hele tijd in de rij rennen. En dan een haast op straat, hè. Geweldig. Ik denk het wel even droog te wijzen, hè. Nou, we gaan op bad, jongens, we gaan op bad. Het is nou droog. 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 Het is krek nog even droog. Maar hoe lang? Maar hoe lang? Hoe lang blijft het nog terug? Ik wil het weten. Ik wil het weten. Was ik die in de... Ik kreeg al eens wat fysiekjes binnen. Van onder oren van Piro NL. Die zei van kerst ik even naar de Vossenparkwijk daar. Want daar ben ik vroeger opgegroeid. Nou, en toen die van Piro NL echt nog een hele mooie superreactie. Mijn patiënten erbij. Nou ja, kun je dan nog wegen hier? En toen dacht ik ook nog van, hey. Die laatste ik nog hier en die zei van, hey, kerst net eens even bij het naar je Cambuurstadion. Nou, ik denk die twee dingen normaal combineren. Ik ren via de Vossenparkwijk naar het nieuwe Cambuurstadion. Goeiedag meneer. Goeiedag. Hoi. Mag ik je wat vragen meneer? Ja, nou heb ik net noteerd. Je gaat net voltierd? Nee. Oh. Je had ook carrière sprutsen, hè? Weet je wat nou wel? Oh. De Vossenparkwijk is, is wel enigszins bekend bij mij. Net in de zin dat ik er zelfs wijn, maar mijn collega, compagnon Bart Volbeda. Bart Volbeda. De Hollanders zeggen ze vaak Volbeda. Bart Volbeda, die went het er. Och, maar Sjen trouwens, zo heet het water hier, joh. Ha, goeie. Je zit even naar het filmfestival? Ja. Ja? Welke film sim Sjen? Weet je het nog wel in? Oh, en dan ben ik ook nog op camera, hè? Ja, inderdaad. Ja, hartstikke leuk. Ja, maar dan liet je hem verrassen, dat is ook leuk, toch? Ja, we lieten u verrassen. Nou, het is u gaat over die de Deense koloniale periode. Ja. Dus dat vond ik wel Serieus? Scandinavisch, maar echt koloniaal. Dus ja, maar het correct op op het 10 denk plaatsje ik zegt net. het ook wel een beetje grappig uit. Dus ik hoop echt nog op een soort van humor. Een lach. Een lach. Oké, nou, ik ben benieuwd. Veel succes, hè? Zie Dank u wel. Jo. Oké, hoi, hoi. Jen. Bye. Jen. Ja. Oh. Dat scheelt als niks. Dat scheelt als niks dat we staan in het water hier. Ja, ik moet een beetje opzetten, want het rijdt dus haast alle dagen hier wel een keer. Maar goeie. Hey. Dit is een vrouw het haast. Heb je haast? Ah, ik moet de film kijken. Oh, film, ja. Nou, doe maar. Geweldig. Vreselijk, zei ik nog. Hoppakee. Zo. Masters even Sjen. De overkant van het kanaal. Zo, daar is de harmonie. Dat is echt het hele hege water. Zo, dat is wel leuk, hè? Het is wel verbazingwekkend. Heel heeg wat het water zit. Zo, Sjen. Goeiedag meneer, mag ik wat vragen? Je ook even de Vossenparkwijk in? Ja, daar woon ik namelijk. Oh, ben je daar? Ja. En hoe is het nou om daar te wijnen? Nou, prima. Is het een leuke buurt? Ja. Mooie rustige buurt. Oh, is het een rustige buurt? Ja. Want ik hou begrepen, mijn compagnon die eerder een tijdje in wijn en gang. Het is wel een heel hippe buurt, hè, de Vossenparkwijk. Hippe buurtje. Ja, heel hippe buurt. Er zijn heel veel, jonge meisjes van mijn gezin. Ja, dat klopt. Dat Ja. klopt. Dat klopt. Je verneemt er niks van dat het heel hip is? Nee? Je bent een hippe buurt, meneer. Ja, dat is mooi. Hoe lang ben je al in de... Al meer dan 50 jaar. 50 jaar al? Oh. Heb je al heel wat meemaken in de Vossenparkwijk, zeg maar zeggen. Ja, ja, dat klopt wel. Ja? Nou, wat is nou het mooiste van het Vossenparkwijk?
Nou, in ieder geval een mooi park. Ja. En nou, er is altijd wel wat te doen. Ze organiseren ook wel veel dingen. Ja. Het is misschien een heel populair wijkfeest, kind er elke keer te wezen. Ja, dat klopt. Dat is in de toekomst. Dat is een speeltuinvereniging. En Ja. ja, dat beduidt hele grote feesten. Ja, kom je er ook wel eens? Jawel. Ja, dit is dus het Vosse Park. Mooi green, hè? De Vosse Park, de Vosse Park, de Vosse Park. Dat is in het Engels. Dit is in het Engels, de Vosse Park. Ja, een heel verhaal. Als je er meer van weten wil, maar het vooral even belezen. Ja. Echt een mooi park, kun je wel zeggen. Prachtig park. Ja, mooi, misschien wel kastanjebjem, hè, mooie orde, echt orde. Kastanjebjem. Die zitten al mooi skoft. Mooi park, hè, mooi, er zit een mooi hechteverschil in. Dat vind ik wel mooi. Hè? Hij heeft natuurlijk net zo volle heuvels in Friesland. En dit is natuurlijk een prachtig mooi uitzicht zo, hè. Dat is een beetje zo'n mini Central Park, zoals dat ze kunnen, hè. Voor degene die het wel eens in New York West is, het is zo van, een beetje een mini Central Park. From, ja, het is maar een hege toer hier omheen, maar mooi hè, mooi. Oh ja, we zien hier, dit is echt mooi hè. Ja, dit is, had ik me vertellen litten, dat dit gebouw hier is van de Amsterdamse school, hè. Dit is de orde MTS blijkbaar. De orde MTS, Amsterdamse school, architectuur. Dus we zijn hier, dit is een vrouw, wat vrede maar ja. Nou, je woont hier in de Vosse Parkwijk, of net? Ja, dat klopt. Ja, wat vind je ervan om hier te wonen? De mooiste wijk van Leeuwarden volgens mij om te wonen. Ja? Zeker. Is dat een persoonlijke... Nou ja, tuurlijk zeg ik dat. Ik zeg het, hè. En woont u hier al lang? Ja, geboren getogen een paar straten verderop. Oh. En nu 20 jaar ongeveer hier in de Molenstraat. Dus u woont eigenlijk uw hele leven al zo'n beetje in de Vosse Parkwijk? Ja, heel even eruit geweest, maar ja. daarna weer terug. Ja. En wat maakt het nou zo bijzonder of zo leuk hier in de Vosse Parkwijk? Het dorpje op zich in de stad. Oh, ja. Ik denk dat als je hier straks nog wat meer mensen spreekt, dan zeggen die volgens mij hetzelfde. Ja, hè? Dus het is wel zo'n buurtgevoel krijg je hier. Een beetje buurtgevoel en ook een leuke oude wijk, natuurlijk oude woningen, veel groen. Het is ook best wel een actieve volgens mij wijkvereniging. Ja, een hele actieve wijkvereniging. Ja. Met een echt wijkfeest, à la dorpsfeest. Ja. Leuk. Dus, super. Maar kent u ook gewoon, ja, u zegt dorpsgevoel, u kent ook heel veel mensen gewoon hier in de buurt hier. Op het moment dat je kinderen op school hebben gezeten, ken je volgens mij sowieso altijd veel mensen in een wijk. En dat hebben wij gehad. En, dus ja, ik ken wel veel mensen in de wijk, maar ik ken niet de hele wijk hoor. Dat valt wel. Ja. En u blijft er nog een hele tijd wonen dan ook, denkt u? Of? Dat weet je uiteindelijk nooit, hè? Hartstikke bedankt. Nou, ja, hier, succes. Ja, dank u wel. Ja. Beetje vlog. Wat kenmerkend is ook gewoon natuurlijk de oudere huizen. Het is wel wat hier een Trieterstijl, denk ik. Dus je nijbouw of zo. Zo, klaar. Hartstikke druk? Ja, heel erg druk. Ja, heel druk. Ja? Ja, Ja, het is wel veel best. vreemd, denk ik, is wel een druk Ja, moment. tussen de midden komen al die bouwvakkers zitten. Dus, Ja, komt er bouwvakkers in? ja, heel groot. Ja. Want we hebben zo'n bouwvakken, zo zeggen maar. Ze komen overal ja, en ik wel bedrijven uit de regio hier. En, dus dat is wel Druk moment. heel druk. Ja. Ja. En ja, je zit natuurlijk in de Vosse Parkwijk hier, maar wat voor mensen kom je zo snackjes te halen hier? Ja, hoofdzakelijk de bewoners hier uit de Vossenpark. Zo hier waar meer dan 4.000 mensen omheen. En ja, wij zijn hier een snackbar. En een beetje de buurt snackbar. Dus iedereen kent elkaar hier. Dus dat is hoofdzakelijk wel onze cliënteel hier. Is het een beetje een leuke buurt, maar had je nog steeds van het net? Ja, nee, het is een hartstikke leuke buurt. Ja. Ik kom hier zelf oorspronkelijk net waar, ik kom uit Drachten. Oh ja. Maar mijn vrouw is hier ook geboren en die zei altijd al van wij samen en dan hier in de Vossenpark. En ik snap nou ook wel waarom, ja, want het is echt een hele leuke week. Dus mooie huizen, iedereen is met elkaar. Er zit hier een heel leuk wijkgebouw. De toekomst gebeurt een hele prodde. Dus het is wel een week waar iedereen met elkaar voor zorgt dat het leuk bloed is. Ja. Nou, leuk om te hebben. Ja, zeker. Dus hoe lang zit je hier nou dan al? Ik kreeg 2 jaar verleden kreeg ik de mogelijkheid om dit door te nemen.
Oké. Ik zie het altijd wel in de horeca in de stad, maar ja, dit is natuurlijk wel uniek, dit moet te nemen. Dus, Ja, wat maakt dit uniek dan? nou, het buurtgevoel je vooral. Het is net zomaar een snackbar. Toen ik het doornam, toen had ik van de meesten niet wel van, nou leuk, nou bloedt het dan een beetje nog van us. Het is hier uit de week. Het is net een vreemde die erin komt of zo. Dus het bloedt nou gewoon lekker uze snackbar. Nou, goed. Ja, nou, best. Nou, dankjewel. Ik zou zeggen, veel succes met de bakkerij. Ja, dankjewel joh, met de vloggerij. Ja, de bakkerij, de vloggerij. Ja, kom goed. Kom goed. Ja, ik denk van het centrum af via de Jakkie-dakkie. Dan mag ik eigenlijk even van schuilplek naar schuilplek hier eigenlijk. Want het begint dus nog echt terrein hier in de Vosse Parkwijk hier. Tel maar, kijk dat ik in de Vosse Parkwijk ben. Begint terrein. Zit ik weer net mee. Waar ben je onderwijs en taak, vreeg je mij? Waar ben je onderwijs en taak, vreeg je mij? Ik maak je een video. Oh, ik ga naar de fietsen maken om mijn fiets op te halen. Oh, en woon je weer in de Vosse Parkwijk? Ja. Oh, nou, en hoe is het hier? Het is een hele mooie wijk. Ja, hè? Ja, Een zeker. beetje wie het nou maar goed. Ja. Wat maakt de Vosse Parkwijk nou leuker dan andere wijken? Nou ja, het is een hele mooie wijk qua huizen. Ja, de 30 woningen vind ik heel erg mooi. Ja. Het Vossenpark is, nou, wel zo ontzettend mooi in alle seizoenen. En het is een rustige wijk. En je woont bovenop de stad. Dus, nee, het is hier heel mooi. Dankjewel. Oké. Succes met fietsen. Dank je. Dankjewel. Wat zeg ik? Ja, dit waar is je wat minder hier. Oh, dat vind ik, oh ja, dit is eigenlijk wel ergens hier. Of ik zo hoor dit. Dit is een computerzaak. Dit is een computersysteem 2000. Dat is wel heel futuristisch dit. Hoi. Goeiedag. Mag ik je wat vragen, meneer? Ik maak je een video hier hoe de Vosse Parkwijk hier. Oké. Ja, Zoek je wat vragen mij of net? ja, natuurlijk, maar dat wel. Oh, best nog. Ja, Ben je de eigenaar van het computersysteem 2000? ja. Oh, hoe lang ga je deze zaak al? Ik vraag je mij. 24 jaar. Zo nou. In totaal al aan de overkant en hier, ja. Oké. Ja, En hoe gaat het zo met de computerhandel? wat altijd er ook. Ja, hè? Ja. Ja. Goeie zaken het altijd er ook. Ja, Ja, dat is weer. Ja. ja, zeker. Dus 24 jaar ben je wel een soort van pionier hier in de wijk met een computerzaak. Ja, zeker. Want er zijn volle specifieke computerzaken. Tjok ik net meer. Nee, we zijn de laatste der Mohicaan. Ja, nee, maar goed binnen, dan blijf je wel. Ja. Want vroeger weer in het centrum, je was iets Phobis, Dynabyte, Ja, dat Dixons, is weet ik al wat. die verdwenen. Ja. Jammer genoeg dat er net meer. Ja, Ja. Oh, ja, ja, jammer, ja. ja jammer. Nee, dat is wel jammer. Ja, ja. En hoe kan het dan dat jou wel bestaan binnen? Wij jou je goed werk. Dat is belangrijk, goed werk. Ja. Eerlijkheid, snelheid. Ja, zeker. Heel belangrijk. Ja, nou, goed ja. Ja, Nou ja, ik denk, ja, het is eigenlijk een beetje boden. Ik weer een beetje noodgedwongen. Ik denk, maar in het bandje, hè. ja, want dat was dan, natuurlijk. ja. Ja. Ik zei nog van in de Vosse Parkwijk ben je in winkels, maar dat is dus Nou, net voor weer. weer niet in Porta Winkels. Ja, de eerst, ik meen, je weer een viertje of zontje winkels Oké. in de Vosse Parkwijk. Ja, alle kudenieke sigarettenwinkeltjes en noem maar op. Hè. Ja. Slachters, ja. Dat weet je nog wel, maar Jawel, ja, zeker. Ja. ben je ook echt een buurtman dan, hier uit de buurt? Ik ben vanaf mijn 12e, dus ik ben altijd in Zanter. Dus zo. ik heb maar goed, je 50, 52 hier. Ja, ongelooflijk. Ja, Nog steeds naar de zin, hier? altijd. Ja, hè? Ja. Ja, ik weet, ja, ik had het wel goed herinneren. Een computerzaak. Ik kan vroeger zelfs, ik altijd, hè, toen ik nog jong weer dan. Hè, gewoon in computers en Ja. ja. Heel leuk, man. Is altijd een hot item. West en nog altijd. Ja, maar ja, ik zit vanmorgen wat in, ik had vanmorgen, ja, misschien wat in de Mac, hè, in de Apple zaak eigenlijk. Ja, Ja, dat valt ja. weinig om te doen, denk ik. Het Apple gedoe is ik altijd is Leeds. Ja, Windows is zeker 90% in de verhoord. ja, zo, ja. En Windows is altijd een goed, ja. Ja, nee, Windows over, ik werd fantastisch. Windows is de hutste gebruiker in de verhoord, dus. Ja. Nou, natuurlijk.
Prima. Ik zal Wat verder. meer zeggen? Wat zei je? Ik zeg, wat moet ik weer zeggen? Ja, weet ik niet. Ja, wat wil je nog meer zeggen? Ik zit even te zien. Is het al wat droog? Dan kan ik een stuk weer even verder. Want ik zoek nog even naar het Cambuurstadion te rennen. Oh, Heb je daar nog wat doen te zeggen? Nog naar het Cambuurstadion? Of, Nee, nou, we hopen altijd dat ze winnen natuurlijk, hè? Ja. Ja. Dank u wel, hè. Hoi. Ontje. Ja. Dan ben je dus toch winkels hier. Ze zijn er wel. De Beeldse straatje, prachtig machine. Ik heb wel zo'n mooi stritten. Er is nog een hoeste keerbjeren, machine. Kijk je nou bij je dus, hè? Doe maar eens een loeren. Doe maar eens een machine. Een auto hier, een mooi Volvo V90 machine. Prachtig, wat een mooi ding, hè? Wat een mooie auto. Hier kist dus gewoon wij, hè? Als het worst, in de Vosse Parkwijk. Ik zeg het telkens verkeerd, had ik het idee. Ik zeg telkens Vosse Parkwijk. Vosse Parkwijk. Vosse Parkwijk. Vosse Parkwijk. Vosse Parkwijk. Dus het wordt op, ja, dit dat. Zo is weer op de bescherming. Ha, goeie. Het is gewoon squallenwijs, denk ik. Ik was een heel mooi gebouw, hè, dit. Dus ja. Dit is, ik ben Amsterdamse school, denk ik, hè. Prachtig, hè. Dit is openbaar onderwijs, ja. Een buitenschoolse opvang ik nog. Oh, zie je, dit is squal, ik uit zo mooi, hè. Dat vind ik wel een mooi Fries ding natuurlijk. Dat is de Tuut en de Ruut. Tuut en de Ruut. Tuut en wegwezen. Oh, hier is je. Ah, goeie. Hoi. Wil een vroegjen? Hoi. Hi. Je bent aan het verhoezen? Sorry? Je bent aan het verhoezen? Nee. Gewoon even omwisselen. Oh, en omwisselen. Nou, succes, hè? Dit is de Achterlemerstraat. Hier werkt mijn compagnon Bart. Oh, die is ook in een workshop. Och, hé, machine. Zo'n mooi Mallorca dit wordt. Hey, de vlogger. Goeiedag, Im. Ja, jongen. Regenen, regenen, regenen. Wat een bende. Maar wie houdt me op? Het kan net, Eduard. Kent net? Nee, jongen, maar als je zo'n bende dat wordt. Ja. Wat verdari. Nee, dit is niks met het waar, hè? Dit, Ah, jongen, hou erop, jongen. Zien dat we terugkomen. Nee. Ja. Even douchen. Oh jongen, dat maakt net te veel, jongen, deze vierde bende. Nee, dit kennen. Nee, maar ja, jongen, het is net doos, hè? Nee, het is net doos. Wat doe je erom? Je kan er net in horen. Beetje zoutje doet wonderen, zeg ik dan. Maar best wel lang dwaande dan, of niet? Wat heist? Best wel lang dwaande? Ik ben al 12 uur bezig in de rij. Ja, en dan hoor ik hem op. Ja, dat snap ik, jongen. Dit is niks. Lukt me net meer. Hoe heet maar het morgen worden dan? Dan komt nog hier een strak omheen. Zo, zo, zo. Ja, zo. Zo maar dan hier op. That's it. Oh, zo, dat is mijn rug doorheen. Ja. Dan wordt de Vosse Parkwijk weer een stukje mooier, hè? Ja, zeker, jongen. Ja, zeker. Ja. Toen wist ik niet eens dat ik inderdaad Hans Boetensjoch hier. Ja, jongen, maar hij nog goed met dit kloten waren. Hé, met Ian toch? Nee. Ja, en Bart zich er de veger is voor. Ik snap net waar die jongen opbouwen gaat. Dan gaat het huis uit er net, maar niet te vinden. Nee. Ik hier van een goede hoop. Ik denk, oh, te droog ik om ervoor. Ja. Maar het wordt net zo lang. Nee. Nee. Nou, Bart die brengt dat wel even in de later ik aan in huis. Ajui, paraplu. Hoe is het, hè? Annemarie. Hoi. Hoi. Jula. Maak het in huis. Maak het in de beste. Je verder hier door de wijk hier. Oh, daar ben je wel meer mensen actief. Ah, goeiedag. We zijn onderweg naartoe als ik vragen mag. Hoi. Oh. Nou. Oh, nou ik was in een video hier hoe de Vosse Parkwijk hier. Ik vraag de meesten even hoe het hier nou wijnen is hier.
Nou, en waar komt het op? Ik ga een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Oh, de Frieske Vlogger, oké. Ja, ken je dat wel? Nou, nee, ken ik niet. Oké. Maar, Je woont hier ook? ja, ik woon hier ook, ja. Ben je hier al lang? 15 jaar, 16 jaar. Oh, dat is wel een mooie poos. Ja, zeker. Nou, wat is nou zo mooi aan deze wijk, de Vossenparkwijk? Nou, het is dicht bij de stad. Ja. We hebben een mooie speeltuin. We hebben een hele actieve buurtvereniging. Dus er wordt altijd van alles georganiseerd. En mooie jaren 30 woningen. Dus. En een beetje sociale controle is hier ook nog. Ja, het is wel een beetje een dorpsgevoel, heb ik begrepen. Of nou, dorpsgevoel, maar in ieder geval dat mensen in ieder geval wel contact met elkaar hebben. Ja, zeker. Ja. En we letten op elkaar. En als iemand op vakantie is, doen we elkaars post en katten en dat soort dingen. Dus ja. Wat me wel opvalt, is een heel diverse bewonersgroep wel. Hè? Ook wel oudere bewoners, maar ook wel heel veel jonge gezinnen. En, Maar dat maakt het juist leuk. Hè, er zijn ook wijken waar alleen maar mensen met jonge gezinnen wonen. Nou, dat is een soort crash waar je dan in woont. Dus dat maakt dit wel heel erg leuk, vind ik. Ja. Dus van plan om hier nog lang te blijven? Ja, zeker. Ja. Ja, wij gaan nog niet weg, nee. Nee, nou goed om te horen. Leuk. Ja. Nou, en als ik vraag, want u ziet er opgemaakt uit, goed uit. U bent er ergens onderweg naartoe voor een afspraak of zo? Nee hoor, zo zie ik er altijd uit. Ja, dat weet ik natuurlijk niet. Maar goed, nou ja, dank je dat je het zegt, maar ik probeer er altijd wel verzorgd uit te zien. Okay. Ja, nee, ik doe iets speciaals, maar goed. Nee. Nou, in ieder geval hartstikke bedankt. Nou, succes met het vloggen en met het vieze weer. Ja, het weer is wat minder, maar goed, daar kun je niet heel veel van doen. En ik moet dus even op jouw YouTube kanaal gaan kijken. De Frieske Vlogger, ja, dan zie je het wel, ja. Oké, nou, is goed. Nou, super. Bedankt, hè. Hoi. Vond je door nota een leuk filmpje, door een toem omheen. Laat ik even een reactie achter. Vind ik hartstikke leuk. In het beste geval natuurlijk een hele mooie superreactie. Dat slaat ik voor het compensatie in de kosten natuurlijk. Abonneer je. En kist ik lid worden dus, hè. Ga ik inmiddels al een tredje mee zijn dien, dus dat is hartstikke fijn. Ik ben bezig om wat dingen op te zetten van exclusieve content, hè, bijvoorbeeld een livestream. Dus nou ja, volg je de Frieske Vlogger. En Shannon bloot nodig naar Oer. Dat we naar het Cambuurstadion te rennen, hè. Zo, hoppakee. Hey, en wat doemt daarop? Was ze Shen? In de vierde zuster dan. De contouren van het nieuwe stadion. Hey, hoi! Wat is je? Wat is je? Waar gaan we hier? Ja. Waar ben je? Ik ben Remco. Ben je Remco? Ja, jong. Oh. Ja. Zij is heel enthousiast hoortje mee. Ik denk dat we even zien waar dit is. Ja, jong. We kennen die wel, hè? Een beetje volgen, hè? Ja, ik ga trooien op deze, nou. Ja. Ik zal net een voltijd hier nemen, want deze man natuurlijk wel rijles natuurlijk, hè? Ja, maar kijk, wat hier extra weer waarom, hè? Hernamt. Rijschool Hernamt. Ja, die van die zelfs dan? Ja, van mezelf, ja. Oké. Ja. Hernamt, daar komt het bij. Hij kan bij herneemd bij. Hoe? Herneemd. Ooit een keer bij Napoleon in het tier, herneemd, verbastering, hernamt. Oh zo, oké. Dat komt een beetje bij, ja. Ja, inderdaad, ja. Oké. Of ben je ook naar die show daar? Nee, wij net. Nee? Je komt net bij de Triple A, wat is het? Nee, we komen bij school vandaan. Wat zei je? Bij Squallen. Oh, waar zit je op Squallen dan? Free Sport. Zit het direct? Ja, dus tegenover het Cambuurstadion. Tegenover McDonald's. Welke opleiding zit er dan? Mechatronica. Mechatronica? Ja, technische opleiding allemaal. Oké, wat doe je dan? Ik doe mechatronica en dan bouw je machines en dan programmeer je machines en noem maar allemaal maar op. Oké, leuk. Ja, zeker. Oké, nou, een leuk klas genomen. Ja, hartstikke gezellig. En in de pauze even naar de Jumbo of McDonald's of Aldi. Ja. Dat denk ik prima. Nou, mooi. Ja, een nice stadion komt er gewoon, hè? Ja, we zijn benieuwd hoe het straks uit gaat zien. Maar dan zijn we wel van school af. Ja? Ja, we zitten nu in het laatste jaar. Ja, oké, 2024 maar kleren ook, hè? Dus, we gaan het zien. Ja, joh. Nou, hey. Fijne dag gewenst. Tot ziens. Geniet van die chips. Komt goed. Oké, hoi. Nou, druk bouwt, sukkel. Ik hoop trouwens wel dat ze daar rond krijgen naar het nieuwe stadion, want ik begreep wel dat er wat te kwad weer.
iets van 6 miljoen of zo ook. Dat hier eerst begrut op een oorbedrag. En dan kwamen ze op de kwarten, moesten ze nog weer bielen hier bij de gemeente. Dus we zien hoe dat komt al, ja. Goeiedag meneer. We hebben heel onderwijs net daar. Naar de McDonald's. De McDonald's? Oh. Ja, zeker. We komen de WTC. Voor de driemaal Haasio. Ja, wat is dat? Dat is een fake. Oh, fake? Ook nog koud. En wat doe je er dan? Keuren of? Nee, van Squala moesten we erheen. Oh ja. Oké. Nou, je lint er wat mooi vee om? Of, Jawel. Ja? De beste van de beste. Maar nog even niet dus, hè? Ja, zeker. Dat ik gebeuren. Ja, nee, zeker. Ja. Nee, maar gelijk joh. Nou ja, lekker eten, zoek maar zeggen. Dan zeg maar even het stadion zien, maar ja. Nou, hoe je heel zien? Hè? De verkeerde kant is dit. Wat dan? De verkeerde kant? Wat dan? Cambuur is niks. Oh, dat bedoel je, ja, dat bedoel je de club stikken net doen. Wat vind je van het stadion? Lelijk. Wat zei je dan? Lelijk. Ja, vind je niks? Nee, helemaal niks. Oké, niks. Waarom dan? Bende. Bende van het stadion. Wat zei je? Bende van het stadion. Ik krijg een kraakband. Nee hoor. Wat was het? Het stadion, vind je van het stadion? Ja, prachtig mooi stadion natuurlijk. Ja hè? Ja, dit vind ik echt mijn vind. Wat spreekt jullie zijn hoor dan? Nou ja, zie ik woon bij Heerenveen in de buurt en dat vind ik gewoon een kutclub. Dit is altijd mooier dan Heerenveen. Ja hè? Ja, dat vind ik serieus. Je bent meer Cambuur man. Ja, ja. Ja hè? Ja, jongen. Ik ben gewoon echt een Cambuur fan. Ja hè? Ja. Dus zit je eraan elke week op de tribune? Ja, misschien wel. Ja? Ja, voorheen nog niet, maar toen vond ik het zo'n oud krankmiddag stadion. Ik denk, ik moet hier maar wel even heen. Ja, dat ziet er wat beter uit. Ja, tot nu toe wel. Ja. Nou, zeg wat staan meidje, dat is ook nog heel voor haar, dan wordt het misschien wel wat. Ja. Als er maar genoeg bier te krijgen is. Dan is het goed? Ja, dan is het goed. Ja. Nou jongens, fijn weekend hè? Super, yo, hoi. Hoi. Ja, goeie. Nou, wat vind je ervan jongens, naar het stadion? Helemaal niks, vind ik ervan. Nee, het is er niks van, wat dan? Kansloze club. Ja, zeg, dit is het. Ik praat je met de verkeerde mensen, die komen altijd bij het vak bij, daar hebben ze blijkbaar een soort van veekeuring. Die ben blijkbaar net voor Cambuur. Meestal van veehouden ben net voor Cambuur, nou dat weet ik niet. Maar ik denk dat ik al alle conclusies daar over binnenmaat. Ik kan even een stukje dan herinneren, maar ja, zoals vroeger dan wel eens een bouwplaats opkomen koest. Dat ze wel natuurlijk ten boze. Toen ik nog als jonkje, dan bad me nog wel eens op de bouw. Nou, dat kan we echt niet meer. Ik weet toen nog een verhaal, maar... Hartstikke leuk dat je met me zoen gaat naar deze wat reinere video van de Friese Vlogger. Vond je het nog leuk? Weet dan een Toen Kom Heeg achter. Abonneer je op dit kanaal. En als het echt heel leuk vond is door een donatie via een super thanks. Dan dat dekt wat onkosten. En daar ben ik ook heel blij van. Dan denk ik van hé, je wordt echt waardeerd wat toch hier. Dus ik zou zeggen een heel fijn weekend nog. En tot de volgende vlog maar weer. Ajus. Geweldig. Geweldig.